We zijn in Kerkrade, dat is wel te zien. Hij met de Joep, die hing er mij in de nacht te blazen. En dat had een reden dat we in Kerkrade zijn, want de piano van Nico Ploem, door Nico Ploem, is gearriveerd waar eigenlijk heemhuurt. En dat is in het Vastelovensmuseum van Kerkrade. Hij gaat weer op. En gaan kijken waar de piano staat. En in het museum kijken. En we gaan kallen met de initiatiefnummers. Want dat is natuurlijk een stukje Kerkraads en Vastelovens erfgoed. Wat we net zomaar even kunnen laten lopen. De piano van Nico Ploem. Dat er piano van de Nicola Noer terug in Kerkrade is, had een tijdje in het Heuvelland gestangen. Dat had allemaal te maken met de stichting Behoud Limburgs Erfgoed. Dat klinkt weinig carnavalistisch, maar er zit best wel veel carnavalisme in. Wanneer ik vertel dat Mark Chalier en Mark Hermans door de naamgevers en de mannen van zijn die alles doen door. Dat moest je misschien kort even uitleggen, Mark Chalier, wie dat met de piano gegangen is. Ja, wie is het je jongen? Dan moet je voorstellen dat Mark Hermans en ik zijn op enig moment samenkomen en zijn dus je beschäftigen met evenementen rondom Limburgs erfgoed. En de piano van Nico Ploem, die wordt vererfd van de familie aan door Mark Hermans en de stond daar. En dan Mark zei van ja, eigenlijk ziet het hij jenne, de piano, dus de muurt in het Vastelovensmuseum een keer gereed komen. Dus had van met Pascal Hinze van het Vastelovensmuseum contact opgenomen. En je zei, zou ze hem in Bruikleen willen gaan, toen hast door het Nico Ploemzimmer en dan, hand voor dat geregeld, laat ik zo zeggen. Ja, en nu is ze dan, daar hadden we ook zelf kunnen poekelen hoor. Ja, we hebben het schön verdeeld door Mark had met geholpen met hem in de bus Itzelaan en ik geholpen met Oeslaan. En nu staat het inderdaad in het museum. Ja. Wenst u het erfgoed van Nico Ploem moest beschrijven in een paar woorden? Oh, wie in een paar woorden. Zeker de meeste lui kennen de muziek van de Nico. Maar de Nico had ook wonderbaar gedichten geschreven. En wat mijzelf eigenlijk allemaal treft, dat is de meis die hij geschreven had. Die ook een keer gewoon nog wel regelmatig uitgevoerd werd, een dialectmeis. En het geeft een stukje van de ROZ vroeger nog, waarin dat de Nico erover vertelt. En dan nog gewoon in dat interview het Halleluja aanvangt te zingen. Echt fantastisch. Zo herinner ik me er Nico. Ja, maar zo horen natuurlijk ook. Die paar keer dat Degeman metgemaakt, ja, inderdaad. Ik speel zo leer op mijn klavier. Daar speel ik door in mijn fa sol en neer. Ik speel zo leer op mijn klavier. Daar speel ik door in mijn fa sol en weer. Wenn ik klavier speel, wat ik zo leer speel. Daar speel ik door in mijn fa sol en weer. Wenn ich Klavier spiel, wat ich so hier spiel, da spiel ich do re mi fa sol en weer. Voor een vastelovensgek in Kerkrade, maar eigenlijk in de ganse regio en in gans Limburg is er Nico Ploem onsterfelijk. En de liedjes die hij gemaakt had, die zijn zo sterk en zo tijdvast dat zelfs de jongheid het nu nog kan zingen allemaal, die bekende liedjes van hem. En nu is de piano dus hij, Pascal Hinze, grote animator van het Vastelovensmuseum Kerkrade. De piano van de Nicola is hem, kan ik het zo zeggen? Ja, zeker. Dat klopt. Dus, hij steedde het een van de pronkstukken van ons museum, dus we vinden het echt klasse dat het terug is. Ja. Want jaren geleden had Angelica, zijn dochter, had hem geschonken aan Mark Hermans. Mark Hermans had hem weer terug naar Ug, omdat het eigenlijk hij hem huurt. Ving die ook? Ja, precies. Hij huurde een keer gewoon heen. Het was geen probleem dat de Mark Hermans stond, zeker niet. Want vooral al een schön zimmer met pronkstukken van de Nico. Maar nu met de piano erbij en ook de buste van het Maria Stams is het verhaal compleet. Ja. Gaat er nog speciaal dingen doen, een speciale onthulling of weet ik het met de prins of?
Nou, vooral wel ideeën, kijk, we kunnen het niet zo ruig voorbij laten, ja. Dus dat, kijk, van klasse, ja, uur, hij zit nu, maar we willen echt een soort Nico Ploem-dag organiseren met oude beelden, oude muziek. Er zijn ganz schöne beelden, ook van de opzog, waar er Nico Ploem commentaar hier, dat we jullie alles kunnen combineren, de oude beelden in het filmzimmer en de verhalen over Nico, hij in het Nico Ploem-zimmer. En dan maak ik het verhaal compleet op die manier. Wensen nou die liedjes van de Nicola Loesters en wensen de tekst op de lezen inwerken. Ze zijn zo spritzig en daardoor zo bestand tegen alle verjaring, zal ik maar zeggen. Zien ze daar opvolgers in het genre van zo'n tekstschrijvers? Eerlijk zie je, nee. Nico was wat dat betreft uniek. En ja, in de jaren 40 en 50 houden al teksten die horen op het randje of graad eroverheen. Bouw je erin kent het verhaal van de Mokkel, dat de afgekuurd is. Je woorden voor de lui wat de verhaal niet kennen, ja, kom in het museum, want het ligt schön in de vitrinekast, maar hij wordt het ziet verroest en het had hem veel commentaar opgeleverd, maar daardoor is hij ook gegroeid in naam en bekendheid. Ja, dus dat... Nee, maar ik denk dat de tekstschrijver, alles is veranderd. Dus ik denk niet dat je nu kan zeggen van, er is een nieuwe Nico Ploem. Ik denk ook niet dat er een nieuwe Wiel Knieper is, bijvoorbeeld. Ze waren uniek op hun manier. De passie waarop er Wiel Knieper verheerlijk zong. En dan de manier waarop Nico zijn liedjes schreef. Hij had ganz schön liedjes over Kerkroor met passie. Maar had dus ook nummeren. Wie had er Honderder Staal en die Mokkel. Ja, waarvan ze denken van, toen kon het niet, maar... Ze zingen ze wel nog immer. Van het museum naar de hub. En in de hub kunnen we natuurlijk genieten hebben van het prachtige beeld van Nicola Ploem. En ook daar had hij het met Ute Stoor. Ja, dat stimmt. Wir haben een aantal jaren geleden samen met Joost Meijs voor de Kerkgrutser Specialiteitenconcerten gedaan. En het was eigenlijk een uitvoering van de LP's die in de 70er jaren uitgebracht zijn door het Vastelovensverein om die live op de bühne te leggen. En de fascinatie met name van de Mark Hermans voor de Nico Ploem kwam daar natuurlijk zeer in naar voren. En toen is het idee geboren, waarom hangt in Kerkgoor je aandenken aan de Nico, vermeut de borstbeeld aan en zijn voor während die concerten een crowdfunding actie aangevangen. En daar is het beeld daar het gevolg van. Ja. Dus je moet zich voorstellen, in het museum staat dus het klei waar dit borstbeeld van je maat is. Je moet zich voorstellen, een kunstenaarmaat is de klei. Daar weet die gietvorm van je maat, die ook in het museum nu is. En schließlich kunt dan hij dat borstbeeld eruit. Ja, heel schön, hij hangt ook een tietje. Nu nog eens even over Marc Charlier. Ik ken de gezet niet opgesloten of niet op social media of ik zie dich langsbroezen en van allerhande rollen. Dan moet ik me afvragen, is dat mens wel eens heen? Ja, best wel. Moet mijn vrouw maar vragen, ik ben best nog wel duks heen. Ja. Dat die zegt, weer het net eens ziet dat ze weer een schetgist vergaderen of doen? Ja, die zegt van, als je die agenda wil je het nooit kijken, want dan zit er dat tweede avond neer van mij op de bank. Begint me het show te hangen. Maar nou, een van de carnavalistische dingen waar ik mee bezig hield, is natuurlijk de Kerkgrutser Stadjarden. Dat ik dat zoek in uitspreken zonder dat ik in het gezicht te spuien. Maar wie is het daar met? Er had een groot jubileum gehad en groot internationaal treffen en hoe dat? Ja, nou, we hadden nog immer erg veel spaß samen. We zitten nog immer de kleinste jaren van de wereld. Maar ja, dat Christen met een ledenstop, mensen met 2 maanden best. En we hadden recent ook het Gardetreffen waarom je had. Regionaal Gardetreffen, wat het woord. Dat wordt in Münster geleen. En ik moet zeggen, wordt fantastisch. En voor vrouwen nu al op het Gardetreffen niks horen vols. En natuurlijk op de grootste zorgverkeer gewoon vastlovensmondig, want ja, daar zijn we wel paraat natuurlijk. Ja. En doordat dan ook Giekrio met een ander onderwerp of gewoon in de klassieke rol van gardist? Ja, we zijn eigenlijk de Kleinkerkgrutser Stadjarden anno 1898 en vervangen immer vuur de waan van de ex-prinsen en voor Blierheivoet komen. En we doen ons uiterste best om bij de slot op de maat warm vuur de waan van de ex-prinsen te loven. Dat best lastig. Maar de best misschien zo eens later weer prins binnengekomen, of niet? Nee, zoveel discipline hadden we nog graag wel nog. Dat voor wel nog. Ja, doe wel, maar de John. Boah, dat had een naam.
Thank you.